Voor de mobile game van deze week mocht ik weer lekker gaan golven met de King of Course van EA. Maar word ik dan nu eindelijk die Tiger Woods die ik zo graag wil worden? Met King of the Course kun jij laten zien dat je de beste golfer op de smartphone of tablet bent. In de game krijg je een aantal challenges voorgeschoteld die je zo goed mogelijk moet voltooien. Denk daarbij aan het afslaan en de bal zo dicht mogelijk bij de hole te laten stoppen of met een put van grote afstand de roos te raken. Hoe beter je het doet, hoe meer sterren je haalt en hoe verder je kan in de volgende uitdaging. Daarbij speel je op een aantal echt bestaande banen, door middel van bonussen die je via de in-app kunt kopen. Of verdiend door veel te spelen, kun je een betere score halen en daarmee je vrienden aftroeven. De bal sla je door over het scherm te swipen, waarbij het belangrijk is elke bal met de juiste kracht te slaan. Daarna kun je door te swipen effect geven aan de bal. Door een topspin effect belandt hij op die manier net iets dichter bij de hole. King of the Course is een free-to-play spel die gebruik maakt van tokens die je in-game moet aanschaffen. Daarmee kun je de energie van jouw golfer herstellen, nieuwe golfers vrijspelen en zijn vaardigheden verbeteren. King of the Course is nu beschikbaar voor Android en iOS. Amazing shot! Het is niet snel dat ik helemaal enthousiast raak van een golfgame, maar King of Course heeft het gedaan, want zelfs voor een beginneling is het erg leuk. Het is niet zozeer dat je gelijk een balletje moet putten, maar er zijn kleine uitdagingen. Zoals ga zo dicht mogelijk hierop zitten of probeer inderdaad voor de allereerste keer een balletje erin te krijgen. En hierdoor ga je steeds meer in het spel zitten en word je steeds beter. De controls voelen ook redelijk lekker aan, behalve wanneer je op je moet draaien, vind ik het af en toe wat lastig. Verder ziet het er erg goed uit en waait het gras zelfs af en toe mee. Ik ben dan niet Tiger Woods, maar ik ben wel de Soraya van de Weide op mijn iPad en misschien ooit een golfer.